Verenigingen in Heilust beginnen de bevolkingskrimp behoorlijk te voelen. Fanfare Sint Barbara bijvoorbeeld heeft al niet meer genoeg jonge leden om het jeugdorkest overeind te houden. En dus spelen de jonge muzikanten tegenwoordig samen met de harmonie. Het zijn gewoon de stukken waar we op dit moment mee bezig zijn met z'n allen. Die gaan we op cd zetten. Vorig jaar hebben we bijvoorbeeld een groot concert gedaan. En dit jaar hadden we gezegd, ja, we kunnen weer een concert doen, maar we kunnen ook iets anders verzinnen. Nou, we gaan gewoon een cd maken. Ja, en dan zetten we de stukken op waar we nu mee bezig zijn. En ja, straks de ouders en de opa's en oma's, die kunnen die cd dan natuurlijk kopen en zeggen van, hé, dat is mijn kind of kleinkind. Harmonie is ook voor jeugdigen. Ja, je hebt meer mogelijkheid in een instrument te kiezen, want in een fanfare is het meestal altijd koper en slagwerk. En in een harmonie is ook hout, fluiten, hobo, ook saxofoon en trompet, maar ook van alles. En het is ook eigenlijk een stuk gezelliger, vind ik dan. Jullie spelen ook popmuziek, heb ik begrepen, hè? Popmuziek, ja. Zoals? Welke nummers? Ja, Impossible, Night Like This. Maar maakt dat het dan ook aantrekkelijker als er ook popmuziek wordt gespeeld? Ja, eigenlijk wel, want dan heb je niet steeds zeg maar altijd het klassieke muziek dat wat je normaal speelt. Ja. Dat is ook een manier om de jeugd te binden dus voor fanfare van harmonie. Ja. Zou je ook komen spelen als het alleen maar klassiek was? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ik hou niet echt van klassiek. Als je echt te weinig leden hebt, dan zeg je van ja, dan fuseer ik toch met een harmonie en word ik een harmonie. Dat zou je kunnen zeggen natuurlijk. Wat is erop tegen om een harmonie te worden? Nou goed, we hebben nu bijvoorbeeld bugelspelers, die heb je niet in een harmonie. Dat zou betekenen dat die mensen een ander instrument moeten gaan spelen, maar ook... Dan kan je niet zeggen, anno 2010 ga je maar gewoon de bugel integreren in de harmonie. Nou, dat zou zeker ook een mogelijkheid zijn, maar ik denk wel dat mensen die hier bij de fanfare zitten er misschien ook wel bewust voor gekozen hebben van hey, een fanfare, dat klinkt toch anders dan een harmonie, dat vind ik leuk. Lekker koper, hè? Ja, precies. Ik zou dus zeggen van, ik denk dat fanfare heeft toch zeker wel bestaansrecht. Ik kan even fluiten en klarinet erop boven. Saxofoon door 28. Ja. 1, 2, 3, 4 en. 1, 2, 3. Dus ieder jaar kun je gaan kiezen voor een instrument. Er zijn blokfluiters en ja, die komen en die kiezen een instrument en die spelen wat ze kunnen en uiteindelijk groeit dat wel weer. Ja. En dan is het dus gewoon een kwestie van zorgen dat de jeugd het aantrekkelijk genoeg vindt om te blijven komen. Ja, jeugdkamp. Elk jaar, ja, een jeugdkamp. Gisteren hebben we nog een speurtocht gehad, dan kon je met spelletjes. Ja, gisteren regende het heel erg, maar ja, je maakt er toch het beste van. En we maken ook mooie concerten, velen komen luisteren. Vorig jaar hebben we een filmconcert gehouden en dat is een heel groot succes geworden. Maar ik denk wel dat we een minder grotere vijver hebben om in te vissen. Zeker omdat wij in Kerkrade met een groot aantal muziekverenigingen zijn. Ja, dan heb je, als je minder jeugdige bevolking hebt, ja, dan heb je dus ook minder om uit te vissen. Jullie merken dat er minder kinderen in de wijk zijn. Dat merken jullie nu al. Ja, ik denk het wel. Bestaat de fanfare nog in 2025 hier in Heilust? Ik denk zelf dat de fanfare zoals die er nu uitziet niet meer bestaat. Niet meer in deze vorm waar we alles voor onszelf moeten regelen. De vraag is, heb je als vereniging bestaansrecht? Moet je niet zeggen, we gaan met andere verenigingen wel samen onze bestuurscapaciteiten koppelen. Je moet ook zaken regelen, er moeten ook activiteiten georganiseerd worden.